De Rijn had voor een soort oerlijst zorgen in de regio, bij gelijk zien de Westreen. Stritten moesten door het leenbedrijf leegpompt worden, maar ik kon daken en het riool het werd er net aan. Het kwam je uit het dak uit en uit de wasbak omheen en ja, al je water. En hoe kwam je hem erachter? Kreeg je een berichtje of kwam ze het 10.000 ingangers? Nee, ik kwam van buiten af en het regende heel bot en toen ging ik eraan. Toen dacht ik, maar was even zien wat er al hier gebeurt hier. En nou ja, toen kwam ik in de shop. En toen kwam het door de wasbak uit al. Ja, en nou drugs geen meidje, maar je bent niet mee. Die ben gewoon hier, ja. Ja, maar al wat terug in. Je hebt een auto hier in de straat staan. Op een parkeervak en kom van een mooi bed bij een auto stil onder water. En ik zal er wij rijden, maar de auto won het meer. Dat gebeurt. Ja. Hoeveel wetten zie je hier in de straat? Ja, dus die gaat aan de voordeur daar. Ja. Ik weet niet hoe het meter mag, maar die gaat aan de voordeur daar. Ja. Ja, nou ski je een auto, wil niet meer starten. De auto wil niet meer rennen, dus we zien hoe we met leeg rekenen. Je was hier in een straat en je werd van een wekker. En wat zei je toen? Even achter huisje en alles zit blank. Hè? Alles zit onder wet en het zit bij de boeren. Ik wil haast aan de leuning daar. En bij mij zit in totaal nou, die blauwe wettertonnen die er zit, die zit tot de helft in het wetter. Ga je dit al eens een keer vaker meemaken hier? Wel eens een keer dat het haast op het terras getast hier. Maar verder dit nog nooit. Nee, wie wil heel extreem van de moment hier? Ja, weet je. Zo gaan we nog nooit meemaken. Maar geen skiën? Ja, dat weet ik niet. Ik hoop net dat de walbeschouwing buiten bij de boeren inzakken, maar wie betaalt dat? Ook in het winkelcentrum wie een soort oerlijst bij bakkerij Eddie de Jong leidt de winkel vol wetter. De vlier is intussen weer droeg en mocht er meer wetter komen, dan leidt het zoon van de door.